Je gaat nu kijken naar een film van Stein uit 1962. Omdat het een stomme film was, het Studio Jansen in opdracht van de Mediatheek van Stein met behulp van een stel echte Steindenaren geprobeerd om zo vuil mogelijk namen van lui op te zoeken en die de bie gemonteerd. Vuil plezier met dit stukje geschiedenis van Stein. Burgemeester Korte met Wilhelmien van de Brak. De heer Dobbelstein. De heer Monen. Jan Rooijakkers. Harry Schrijen. De heer Hendricks. Willy Vaassen. De heer Janissen. Frans Leurs. Ton Jansen. De heer Muutjes. Frans Ostendorf. Jan Kuilers. Louis Ayres. Theo Pontes. Jeu van Bad Boers. De heer Uppenair. Toontje Lensen. En nu het Pittermantje met adjudant Jonker. De heer Zalde uit de Paaldestraat. En dan zult je dadelijk ongetwijfeld een politieman zijn of misschien meer. Waarvan de namen ons helaas ook niet bekend zijn. Maar misschien dat een van u een waal kent. En hier zijn we dan bij de brug van de nieuwe autoweg over de oude Mauritsweg bij de Macintosh. En dan gaan we richting Oudschwelke van de Keressij, tegenover de bos. En het klaar overtje wat er hier zit oversteken is een dochter van mij, van Joke Nelissen, vroeger op de Smeedstraat. Ja, en natuurlijk een hoop kenner van op dat Schwelke, maar die ken voor jammer genoeg niet allemaal met naam vernemen. De meeste ervan zijn ons dan ook niet bekend direct. Deze mens, wij zouden die niet kennen. De man die is wel eens begoos als hoofd. Ja, meester Jan Gommers. En dan zijn er een manke die een arm in de plak heeft. Dat is een zoon van Bertus Duiverman. En natuurlijk ook een van de juiste meesters, meester Bokke. En juffrouw Roberts links. De middelstuk is dus niet bekend, maar rechts, dat is juffrouw Van Nune.
En die is later getrouwd met een meester Jansen. Dan zit je hier natuurlijk het prachtig nu geboel van de Mac. Ja, de richtige datum van het boeien dat is u natuurlijk allemaal bekend, neem ik aan. Je weet dat ze vroeger begoos in Honger en Steen aan de haven. En later dan overgeschakeld naar de bos. En het meisje, de juffrouw die er daar zit zitten, is ons bekend onder de naam Annette Bisschops. En in die Macintosh zijn natuurlijk ook een hoop opnames gemaakt. Er staan een massa lui op van diverse afdelingen. Ik neem aan dat verzend de knip, boot de jas, de breuk en dergelijke aaneen genaaid werden. We zijn straks waarschijnlijk een stukje van de expeditie. Kito, de pers, wie ze vroeger zachten. En zo gaan we dus door al die afdelingen van de Macintosh. Vooruit staan er natuurlijk ook lui op die u misschien wel en ook lui die u niet bekend zijn. En een enkele waarvoor de naam van weten, althans mijne te weten, is bijvoorbeeld hier Henk Urkmans. Ik zei toch waarschijnlijk niks, want het is ook geen echte Steendeneer. En ook de naam van het meisje hier aan de koffie. Ja, jammer genoeg. We kennen haar niet. Deze mens is volgens alle gegevens Louis Komans in Steen, beter bekend als Louis van Christine. Ja, deze dame, ijverig aan het werk natuurlijk, met jammer dat we er niet met naam kunnen noemen. Zo zijn er nog meer. Hier zit ze dan zitten achter de naaimachines. Een enkele verdroet kunnen pikken. We hebben met verschillende lui hier aan zitten werken en de ene kent bijvoorbeeld deze vrouw weer. Mevrouw Franke, die is, beter gezegd, ze is van Franke en ze is later getrouwd met een Willems, die dat expeditiebedrijf heeft gehad. Op de Kelderstraat. Nu zitten we in het Steinerbos, op de rivier. En dat is de man die houdt waarschijnlijk toe in de tijd het toezicht op. Ik kreeg de kleuters zo al. In de bos, doen in de tijd nog. Zuster Pia, oftewel Miet Sille. Links een dochter van Jan van Peter, de vrouw van Jan Pepels. En daar zit een dochter van de Lange Piet. Dat is nog eens. Zuster Pia.
de Steinerbos hier in Nieuwdorp. Met de kerk en de school. Natuurlijk allemaal kenjer weer aan de nodige meesters. Meester Hendricks, Peerboops, weer Hendricks, even, Peerbooms, Albrechts, Goossens, ja. Het liep wel een opstand, hè. Wat Alvers. Meisjesschool van Nieuwdorp. Met juffrouw Keulers. Leida Franke, vrouw van Nick de Frank. Lieds van Willem van Jantje Gelissen, Lacroix. Marieke van de Busch, van Vossen, de moeder van Frans de Kuil. To van Marshall. En Truus van Harry van Trinken, de vrouw van Gim Gelissen. Vervolgens zijn we het huishouden van Frans de Kapper, Komans op het oudje, met Frans. Dan zijn we Maantje Jansen, de vrouw van Chris van den Berg, van Adriaan Oetestieg, Jake Hendricks en Tina van Kobbe. Dochter van Jake. Marie van den Langman van de Goede Café, Karel Vossen. Annemie, Stina Gelissen en Bij van Mulken. En nog een Stina Gelissen. Cor van Willem van Trinken, de vrouw van Enken uit de Kulkjes. Jean van Klaas van Tomme, de kolenboer van vroeger op de Smeedstraat. Tru van de Kok. Agnes van Door van Dirken, Koopmans met een achternaam. Genen op de Noorgeweg. En er zijn verlies van Zef, de Spiek. Ida van Joop van Joepke. Roswitha. Maan Koolmans van het transportbedrijf.
Stijn Pepels, die daarbij werkt. De vrouw van Maan, Riet. Jan Verlaan van de gemeente. Annie van Keesje Paulussen uit de café in de Kruisstraat. Links Wim Dassen en rechts Jan Dassen. Vervolgens zit Gerfientje van de Sander uit de Maasbank. De vrouw van Lamberke Franke. Marie van Franske de Kuster. Marie van Harry de Bakker, de Berg. Kees Kroos. En hier zijn we de Granico in aanboe aan de haven. We zeggen Visserswegenbouw. Het schip in de haven. De zaak van Dalbersien. Was van de Smeet. Vanaf de haven zich weer op de kerk. Wie ze zich schepen lossen en laaien. Doen nog volop in bedrijf. En daar zijn we twee Vossen van Vossen en de Meulen vroeger. Van Harry van Maan en van Enke. Kijk, en hier is het gebouw van het havenkantoor met Ruud Zinke. De heer Martens, de oude heer Martens. En vandaag gaan we terug naar de Kruisstraat en dan zijn we door de zaak van Rutte. Met een assortiment. En dan mevrouw Rutte, die probeert het te verkopen aan de vrouw van Tjeuke de Kramer, Marie-José van Gim de Kruij. Dat gaat de heer Rutte zelf. En hier dat dingen over het oud klooster en het oud KJV-huis. Met ons onbekende zuster. En natuurlijk weer kenner, waarvan ons de naam ook niet bekend is. Nog erg klein. Kleuterschool, wat dat doen in dat tijd natuurlijk. Ik kreeg dan een juffrouw in beeld die, denk ik, inveel. Dus ja, laten we maar een reservejuffrouw noemen. Mijn hoofdzaak worden toch toch zusters die leiding en les geven. En niet alleen op die kleuterschool, maar ook op bijvoorbeeld later de huishoudschool.
hier zeg op de huishoudschool met in het beeld zuster Serpentina, die de meisjes het, ja, ik zal maar zeggen, de nijlessen gaf. Heel bekende zuster uit den tijd. Het is de huishoudschool aan de Acevedo-straat. Inmiddels ook weer van de aardbodem verdwenen. Daar zich op die school. Je ken je op de speelplaats. En hier de juffrouw die gym gaf in de tijd. Kruisstraat bij Studio Jansen, Jankske Pepels van Nol van Jankske. En op de stop Christen Angman. Kijk daar, rechts links van Willem van Duimke. En links door van Pierre Broens uit de steeg. En hier zeg op het Taskestraat een Willemke Franken en de vrouw. Ja, vanuit de Vouwenstraat vroeger. En dan kreeg er hier mevrouw Pantes, daar zeg op de firma Dassen. De zaak van Max vroeger, daar staat er zelf. We zijn hier neer, Marshall, de tegenover, ja. En Ties van Trinken, grote mens, wij kent hem niet. Met de vrouw, met Trouw van Nolle en de zoon van Trouw, ja. Familie, van de Moos, ja, van de kapperszaak natuurlijk. Onder aan de Valderstraat. En Willy Vaassen nog eens in beeld. En Jean van Pitten. Dat was drinken van kusje. Drink van kusje. En hier zie je op de zaak van Lensen met de vrouw. Dat je hem nog eens in beeld, ja. Gerrit van der Eda van Jacobs. Funske de Bolder de Slechter. Lieke Westhuis de vrouw van Hoeberbokken. Misschien de heer Roberts uit de Steeg. Met rechts Willy Dreesen van de zoon van Nul. Jovan Zefke van Jans op de fiets. En Nelia van Nul Dreesen. De vrouw van Ko Groen, Gonda. Marie van Jean van Pitten, een zuster van Trink van Geldrop. Lieske Meisters. De mam, Ida van Pierre Dassen. Marga van Jantje Aars. Anne van Jean van Pierre van Teuntje. Harry den Das. Klaas Boots. Huubke Broens. Met de vrouw Anna. En de dochter Janning, Broens natuurlijk. De Kriever Mechel van de Wal. Ja, met Neerke, Jansen, de mens van Mechel natuurlijk. En Lies van Pie van Drikke op de achtergrond. Nelie van Ties van de Kanteneer. Scheppers Leonards. Kapelken op de Kale Straat. Midden zich op de Violensteeg. Het oud gemeentehuis op de Kelderstraat. En dan kregen we Mia van Sjaak de Pannenlepper. En Lies van Ties van Anneke. Ketelpotsen. Nog eens Bertha van het Snurken. Allemaal van dames van Lees. Mientje van Franske de Kuster van Mulking. Mie van Zaf van Tieske de Kapper, Koopmans. Jup van Lies van Noldepos, Koks. Zeg op het Wilhelminaplein.
Sophie van Leken van Billy. Harry de Visser. Huubke van Huits op de kamp. Jetje van Huubke van Huits en Anj van Huits. Zaf Veits en Anj. Lenske Boers de Bakker en Nulve Willem Dreesen. Harike Vroemen. Met Veits en de vrouw van Harike Vroemen, Els. De zusterzaak van nee Jansen. Nee, de zuster dus staat in beeld. Een vrouw met een kindje die verneed kennen. Maar die ken vrouw, dat is de vrouw van Jean de zuster. Gans verwonderd deed voor dat zo'n kindje natuurlijk. En zich op de kerk van Oudsteen. Dan kreeg er de modelslegerij van Lou de Berger. Daar zit je hem zelf, in levende leven nog. En door de zaak van Dreesen met een lijf van Driek van Leentje, dus Driesen zelf. En de broer van Jean de Smeed, en dat is zijn zoon Pierre. Lees Smeets en zelf Breukers. En in de zaak van Pierre Driesen zijn we Pierre zelf in gesprek met een vrouw. En dan zijn we daar zijn eigen vrouw, een dochter van Piet Broense Schilder. Nu gezichten, nu beurt. Innie van Pierre Broens uit de Steeg. Mia van Funs Honings. Gerda Honings. Zalde. Mevrouw Boersma, de moeder van de vroedvrouw. De garage van Pietje Broensinver. Nes van Pie Pepels. Pie van Niasse. En de zoon Nick. Van de Markstraat in Nieuwdorp, Converdaan. En we zijn Lies van Mat de Frit Mat Gorissen. Jean Dassen met Mart Franke. De familie Baks uit de Woeringenstraat. En de familie Giel Driessen. De vrouw van Frans Frans. Iets Smeets, menig, een zuster van de Lange Pie. Dan zijn we de familie Op de Kamp en de familie Lempens. De Tripstraat in Nieuwdorp. Antje van Zeftenaan. Mart Franke, de familie van Mie Komans Peters uit de Damiatenstraat, de vrouw van Jean van Kan en Greetje Toulouse Lammes, Corrie Thiewissen, van Jo van Jan van Kappen, de familienaam Jansen en een mevrouw Zalde. Dan gaan we weer met de familie Dalemans uit de Peldenstraat,
We kijken rond in de Arnoldenstraat. We zijn Kwepke Paulussen, de familie Philippe Gubbels, Nick Bagge, zoon Miep van de Das en Nick Bagge nog eens. Drinken van Joop Zalde. Lies van het Pijmke. Willemke Palme met vrouw Fie en de dochter. Marie van Dwerken. Jatte, Mie en Nico. Inmiddels zijn we in de Van Praatstraat terechtgekomen. We zijn Trina Pepels, uit de Peldenstraat. We zijn Lies Gorissen. Wim en opa Huub Kreuvels, uit de Hoekstraat. Marieke van Willemke rechts en Michel van Manen links. Willemke van Pitteneerke, achternaam Driessen. Marieke van Bertje, de vrouw van Jo Beuke. Lies van Huub de Kruijen, de vrouw van heer Smeets. Jan van Gastel, junior en senior. En Lena. Nu zijn we gekomen bij de kapel Maria in de Nood. Vervolgens zijn we Frans van Gim de Kruij met de vrouw. We gaan naar de boerderie van Schepers en zijn Maria. Het zijn Tina van Nol van Driekesen. En Lei van Aartje, de boer zelf, dus Lei Schepers. En de dochter Annie. Vervolgens gaan we naar het kasteel van Stijn met de ruïne. Gelegen boerderie. We zijn in beeld uit Pontus met Bertha, Teken de Nummel en Fie van Maan Wienen. En we bevinden ons langs de Mullewier. We treffen Chris Verkossen, Chris Goossens, links Kees Kroos en rechts Joop Cox. Lies van Joop. Hupke van Huids op de kampweer. Trina van Maanhoeven uit de hei, vroeger dus in de hei, nu in de Maasbaan. Koop van Dirken van Dinnen, rechts Bert van Nolle, links Anneke van Nolle. Er zijn Maan Wouters, Bertha van Wim, van Jan, van Joabe, Jansen dus, de moeder van Jan de Kapper. Maan, Huber en Trina. En over de expeditie gekald, we zijn hier aangekomen bij Visserswegenbouw. De Nuboe, weet je dat nog, een heel stukje. Kort achter de brug, een beetje weer als vroeger bakkerie Werenbak. Zo ziet je wie Stijn veranderd is. Wij kent een oude bosweg niet vroeger. Van Steen, langs de bos naar de koel. En daar rechts hebben ze de nu Visserswegenbouw gebouwd. Ja, inmiddels ook alweer verdwenen. Is nu verplaatst naar de industrietreinen. In de Nieuwboewijk, dan weet je wel.
Hoe vroeger de landwereld boor, wordt de boerderie van zijn vriend nog uitgestangen zo lang. Alles gemoderniseerd gezet het. Wat een verschil met vroeger. Achter aan de hek zit je de parlu aan het werk, die van het Rijk gratis aan de gemeente beschikbaar worden gesteld in de zogenaamde aanvullende dienst. En een van die is Tjeuven. Ik zeg het verkeerd, Jean Koolmans, beter bekend als Jean van Ties Verkusje. Dan komt er dan hier bij het tankstation, het Caltex benzinestation, ik weet het nog wel, van de eigenaar Jo Jansen. En ene die daar werkte, ook een bekende. Je zult je dadelijk in beeld krijgen. Dat is Jo zelf, dus de baas. En de jong die daar naar u kijkt, dat is Louieke op de kamp. Ofwel Louieke van Ger de Bosman. En ik kom voor natuurlijk bij een bedrijf, ja, wij kennen dat niet in steen. Van een echte steen neer. Door een echte steen neer opgericht. Tje dassen, vroeger uit de Kruisstraat, uit de hal, zo gezegd, waar ze begonnen zijn. En nu, ja, een geweldig bedrijf. En een van die daar werkt, is ook de zus, en dat is een zoon van Trovenholle. Herman. En zo zijn natuurlijk meer lui die daar werken. Maar ja, ook, zus wie dus strak op de mek. En de massa, die ons, jammer genoeg, niet met naam en toenaam bekend zijn. Je ziet ook dat heel veel opnames van achter en van opzij genomen zijn. Ja, het is ook wel een film uit 62 misschien. Niet al te duidelijk en een enkele verkennen. Dus wie men het zegt, identificeren. Kijk zo'n mens, ja, van achter gaan het zeggen wie dat is. Sommige beelden getweet afgenomen. Ook weer zo'n pleitje, de steedheden, de flinke mens. Kijk daarvan om. Maar een van die twee schilders ten achterste, de huffer dan toch wel gekend. Zelf die hebben ze. Ook een jongen steen. En zo zijn er nog meer boven de flits van opvangen. Kijk, en hier achter de tafel, ja, wij hangers als de grote baas zelf, Tjeu Dassen. En nu weer gaat het anders. De oude school onder aan de Kelderstraat. Met, let op, meester Meijers. Meester van Maren en Jan Gelissen. Zef Gorissen. En vermoedelijk een zoon van Jacobs aan de kerk vroeger. Van de winkel. En dan hier Yvonne Lensing. En dan natuurlijk Leida Goossens. Leida van het meesterke. De meester Goasse. En weer een hoop kenner. We weer natuurlijk de namen van niet van kennen. Dit zou ik kunnen zien van de dokter van Phil Govaert. Maar ik denk dat Geer misschien uzelf terugkent. Sommigen althans van u. We willen er een paar nemen die weer mij gekend hebben. Bijvoorbeeld meneer Snakkers, Leon op de Kamp. En Jan van de Keuning. Die zijn te kennen, die komen wat langer in beeld. Kijk daar heb je hem. De Janne. Dat is Stefan de Keuring. Kijk, hij stukken nog de tong uit. Denk je nu. Denk je ons allemaal eigenlijk. En het team weer eens van de school. En dan hier de heer Pontus. Nog weer eens meester Meijers. Ja, en een hoop kenjer. Maar wij kent wij. Het is alweer lang geleden natuurlijk, hè. 1962. En in welk jaar zit hier de film? Ook dat is nog een vraag.
Meester Gorissen lachend, ja. En hier een hele bekende mens. Levenjudige en zijn vrouw. Beter bekend onder de naam Seef van Lawatte. Frans Jansen, Frans uit de Hegge. Het echtpaar Nieste van Melke. Mevrouw Rosalie Jansen Sturmans, zuster van de vroedvrouw. Agnes Barvoets-Schubbels, Jup Barvoets en vrouw Kremers. Een zoon van Agnes, de familie Vaassen. Een café in de Bongert van Chris Smeets in der tijd. Het beeld van Franciscus Biedebongert. Vervolgens zijn we bij de brandwerken zijn aangelangd. En we kregen te zin. Wie die man zich rappen naar een brandje. De wagen die vlucht al naar boete. Richting brand. En hoe is dat? We zijn heen goerigen. We zijn een pak aantrekken. En we zijn het huis van Marieke van Bagge in de fik staan. Vien op de broek, Tel van Mulke en Silemin kieken toe. Het huis van Bel van Pruzinke met de brandweermannen. Die een geit wegslepen. Dat zit er. Eugene zijn voor. We zijn Ida van Gene. We zijn een goerige nog eens. En gaat geiten keutelen. Gaat jongetjes en Ida die daar lachend bestaat te kijken. Jacques Gene. En Jupke Ploem. Toeschouwers die ook een beetje water met krijgen, zie ik zo. En Elise, Hendricks en Ida. Willem Zaldi. En dan kregen we van rechts naar links Marie van de Visser en Betje van Pierre de Meijer, Truus van Gim Gelissen en Bill van Willemke Zaldi. Anna van Jetten. De tweede van links herkend voor het Tru van de Spiekert. En nu staan we langs de weg te kijken naar een prachtige optocht. We zijn de Chaterie. Ja, daar hoef je geen namen van te nemen, want ik denk dat je zelf meer u kent als ik. Maar ik noem ik wel de koning, Lens Koskes en de vrouw Nelike van Theeuwissen. Ton Gelissen, zag ik daar in beeld. De vrouw van de Maas uit de kolonie, zie ik. Ook een bekende, vermicht althans. Het zal wel de vrouwenbond van Steen zijn.
die kunnen natuurlijk niet allemaal gaan opnemen, zo wie ze de revue passeren, maar de meest opvallende, dat zijn bijvoorbeeld de man voor dat beurtje, dat is Joke Dolmans. Grote figuur in de dingen. Chris Pepels op de fiets en de kersenmakers. Don van Ene, de hand van kersenmaker op de shores van Chris. Sorry op de kamp. Van de paarden. En daar zijn voor een bes, ja, een van Jappe. En Dans Marietje. Geweldig in het die Maria van Lambertsoons. De Steinerbuk. Alaaf. Met prins Willy van Dreesen aan de haven. Havenstraat. En dansend gaan de lui van de raad met de prins en het dansmarietje voorop. De café en bij Jacques Gene. Alaaf, zei die dat. En Nol en Piet Thierwissen en Wim Thierwissen en de smale nee. We zijn Jo, we zijn Annie. We zijn Ida, gezondheid. Alaaf Prins Willy. En Wimke van Casper de Maasbank natuurlijk. Ook van de partij Nel Danklof zien springen. De vrouw van Zef Wobe. Annie van de... Ja, André Rooijakkers van de Keressee. Ja, dat wilde zich wel toestaan. Ja, ging van nu de muziek zorgen. En weer zin, dan dacht ik een supervrouw. En het pleitje, het laatste pleitje. Door Sjaak nog eens met Ida. Het ging er vrolijk aan toe, hè. En dan door Henkie Split. Een heel bekende figuur in de tijd lang in Steen geweest. Later nog café gehad in Grevenbeek. En Ida maak een eind aan de film en ik hoop dat je ervan hebt genoten. Oh, en wat een sprong van Honger in de Kelderstraat naar de nu Zinnigstraat met Annie van Dreesen van Harry van Neerke. En de vrouw van Harry met dochter Bappie. Annie? En Anna van Geurtje Meijers. Dolly van Alphen, de vrouw van Zef Broens van op het Outering. En zo kon voorbij het nu trefcentrum van Keressee.
Sanderbootlaan, een gezicht op de Nieuwkerk. Ja, daar heb ik een vrouw door het beeld zien lopen. Dat is Lies Boes. Jean Voossen van Antoinette met het winkeltje en Bernard Jansen uit de Kruisstraat. Zus van den Dekker op de Mauritsweg vroeger, de vrouw van Marshall en Mie de Kever. Neven de Harry de Spar, wie ze vroeger zachten. Oma van Zeehandelaar en daar Jan van Joppen. Ja, voelt ik een vee op de Bosweg. Hè. De Mauritsweg tot die kruising met de Belboom. Dus je gaat geboet in 1929 en hier zijn we een paar verwoede metselaars. Vermoedelijk een knops en hier zijn we Lies van Anj van Koning. En dat is de vrouw van Jacques Camures. En daar Thij Hoofdweg met zijn groentekar van de speaker vroeger. Paula van de Wiesvrouw op het Wilhelminaplein. Daar is Thij nog eens. En mevrouw Smeets. Smeets van de Macintosh. Die hebben vroeger op de Mauritsweg gewoond, wonen nu in de Kroesstraat. Lies van Tieske de Bing. Het oudhuis van de burgemeester vroeger. Bel van de Muun links en rechts Tierin van de Spenke. Marieke van Jansje van Christiali. Mevrouw Meijers Hendricks. En hier een dochter van Muun van Bel van de Muun. Nu zitten we op de hoek van de Jaarstraat aan de Mauritsweg. Met Lei Dreesen links, Leverveer en rechts en een Vonkenhoedbeek. Dan krijgen we Tru, of Tring, Trina van Gelder op de vrouw van Soy de Voix. Juffrouw Corrie van de gezinszorg. Bed van Tringen aan de Schwal. En dan zitten we bij de stoplichten aan de Stadhouderslaan. En daar zijn we een hoop lui. Enkele daarvan hebben we al genoemd. Juffrouw Corrie bijvoorbeeld. Met de minste in de luik met die twee kinderen en een. Ja, deze is helaas al niet bekend. We hebben hem een paar maal in beeld, maar jammer genoeg. Misschien dat er bij jullie zijn die hem wel weer kennen. Kijk, en die man links, dat is Rinus van de Staak. En een man van Visserswegenbouw, met de heer Pantes natuurlijk weer. Ja, een onbekende op een tractor. En dit zou kunnen zijn een beetje van Dane. En die man die daar zit lopen is lang krijg geweest bij Bekker Boers op de Mauritsweg. Die heeft nu een eigen zaak in Geleen. Kent je het nog? Het oud noodpostkantoor in de Omvaliestraat. En hier zie je op de aanboe van de flats van de Stadhouderslaan. Het Boevakkers. Dat is de aanboe van het Groene Kruisgebouw. Nog een paar boevakkers die we niet kennen met naam. En ze krieven zich, ja, op diverse nieuwboeren in steen. Weren zich op de flats van de Stadhouderslaan. Vermoedelijk vanaf de kant van het nu gemeentehuis genomen. Als ik goed ben georiënteerd. En dat is het Noordkerkje, ook aan de Omvaliestraat. En hier zit we bij de Boeringenstraat, bij de brug over de autoweg. Ja, zeg op de woning van de heer Zelenberg. En hier zit we alweer, en als het weer naar de Valderstraat, met de oude boerenleenbank, dat zit je daar staan. Spaarbank hebben we naartoe. Ja, met Pie. Ja, Pie van de meester Goassen. De baas daar. En een paar lui die aan het kijken zijn wie dat man schildert. Kijk, en hier zijn we nog van Snurken. We zijn Mieke en Bertha. En daar zie je op de ouzaak van Smans, inmiddels nu van de Nakker. Alweer veranderd allemaal. De vete put geweest.
Wie heb je nog van de Alker samengewenst? Met de vrouw, denk ik. Ja. Kijk toch, Mieke van het Schimmeltje, wie weer zeggen in Steen, met het kindje in de wagen. En Marieke uit de Graaf. En daar staat Harike Hermans, de kallen met de gebroeders van Mulke, beter bekend als Henken uit de Kulkjes en Geelke. En dan hebben we hier Ru van Harry Hermans. En daar Silke van Lemien. Pierre de Bing, ja, met de vrouw, Anna van Boers.